Dag allemaal, ik ben Monique Brouwens, modeontwerpster en producer van vrouwenkleding. Ik breng een eigen lijn sinds 25 jaar, waarvan het grootste deel in België en in Marokko wordt geproduceerd. Ik ben net terug uit Marokko, waar ik een prachtige knitwear-collectie heb gemaakt. En die ga ik jullie nu laten zien in de laatste zomerkleuren 2012. Marokko is een van mijn favoriete landen waar ik al jarenlang kleding laat produceren. Met name knitwear, en ik wil jullie heel graag laten zien de laatste producties die zijn binnengekomen. Ik hou heel erg van comfortabele kleding, dus ontzettend veel knitwear, lekker stretch, viscose kwaliteiten. Het garen komt ook uit Marokko, want ik vind het ook ontzettend leuk om daar de lokale economie te stimuleren. Bewerkte vestjes, het zijn prachtige machines wat men daar heeft in combinatie met unitopjes of univestjes. En nu wil ik jullie graag nog de andere kleuren daarin laten zien. Kleur is belangrijk in zomer 2012, maar ook buiten de felle kleuren om, ook de pastels zijn natuurlijk altijd een aanrader. Makkelijk te combineren op jurkjes, maar ook op een mooie cakey jeans. Ik hou van kleding die je een handomdraai kunt afwisselen voor zowel overdag na het werk of met uitgaan. Verwissel je schoenen en je hebt de beste look. Natuurlijk hou ik ook van een avondjurkje. Zelf zou ik deze het liefste dragen met laarzen. Lekker stoer, nonchalant, te chic, daar hou ik van. Ook al meer dan 20 jaar produceer ik mijn kleding in België, omdat dat kampioen kostuummakers zijn. Natuurlijk buiten de jasjes om doe ik daar rokken, broeken of jurkjes bij. En het is een hele fijne fabrikant waarvan ik weet dat ze super kwaliteit maken. En ook dat is weer belangrijk om daar de lokale economie te stimuleren en niet alleen maar in ver weg landen te werken. Mooi zilvergrijs, prachtig afgebiest aan de binnenkant. Natuurlijk is het jurkje in het zwart, er kan een mooi zwart blazertje bij. Leuk gevoerd, perfect afgewerkt. Mijn voorkeur gaat naar casual chic kleding. Ik breng een totaalpakket voor een meestal werkende vrouw. Ze heeft de druk zat. Ze kan bij mij terecht voor zowel casual als voor chic. Van broeken tot en met jassen, tot en met truien, sjaals, tassen. Ik verkoop het allemaal. Naast het produceren en verkopen van kleding geef ik ook graag personal styling advies. Ik hou ervan om een make-over te doen voor mijn klanten en dan toch graag in hun stijl te blijven. Niet alleen kunt u bij mij terecht voor een leuke avondjurk die je ook als zomerjurk met een instapsandaaltje kunt dragen, maar ook de katoenen broekpakken in combinatie met het mooie knitwear uit Marokko. Dat is altijd een succes. Ik verkoop mijn kleding in de maten 36 tot en met 46. Dit is de catalogus van mijn laatste zomercollectie 2012. En dit is een impressie. Natuurlijk is alles in meerdere kleuren verkrijgbaar. Zoals jullie zien hou ik van een vrouwelijke, makkelijke stijl van kleden.
Ik doe niet alleen detailhandel zelf, maar ik lever ook aan andere winkels. Het is op meerdere plaatsen in heel Nederland verkrijgbaar. Destijds heb ik me ooit laten inspireren door mijn favoriete ontwerpers Coco Chanel en Yves Saint Laurent. Zij waren toen op de top en beïnvloeden me nog steeds. En natuurlijk zijn er ook hedendaagse ontwerpers die ik bewonder, maar zij zijn toch wel echt mijn basis. Ik laat jullie graag mijn winkel zien, de visual merchandising, wat heet het, etaleren, ook dat doe ik zelf. Ik hou van mijn beroep, het is ook geen beroep, het is gewoon mijn leven. Ik vind het leuk om de vrouw op straat mooier te maken en zichzelf weer het zelfvertrouwen terug te geven. Ook in de volslanke maten kan je mooi zijn en heb je met jezelf. Je hoeft jezelf niet alleen maar te verbergen onder wijde kleding. Slim fit maakt slanker, ook met een maatje meer. Mijn winkel is ingericht met mooie mozaïektafels uit Marokko, de stoelen uit de antiekzaak van mijn broer en natuurlijk de prachtige kunst wat mijn zus maakt. Mijn grote stimulator en ooit degene waarvan ik dacht, zij is alleen maar creatief bezig, dat wil ik ook. Uiteindelijk heb ik een combinatie gevonden in het zaken doen en in het creëren van mooie en draagbare kleding. Graag zie ik u in mijn winkel in het hartje Maastricht, Rechtstraat nummer 19. Waar ik u graag van advies dien. U mag binnenkomen om te kijken, u mag binnenkomen om te kopen en te passen wat u maar wil. Ik geef u graag gratis personal styling advies. Dat is gewoon in mijn werk inbegrepen. Ook kunt u mij bezoeken op onze websiteverkoop www.moniquebrowns.com, waar wij 24 uur per dag geopend zijn. Ik ben zelf bijna dagelijks aanwezig in de winkel, want ook ons kantoor en het showroom bevindt zich in hetzelfde pand. Ook hier komen de winkeliers om hun collectie te bestellen, eventueel uit voorraad mee te nemen. Dus ook alle retailers in Nederland. Ik zie jullie graag. Dit is mijn winkel in Hartje Maastricht, in de boomingwijk Wiek. Graag zie ik jullie een keertje komen. Jullie mogen mijn etalages bewonderen, daar besteed ik heel veel aandacht en tijd aan. Want zien doet eten.